Ik ben Frans Welles. Ik doe dingen voor Repair Café en voor het Kluspunt gaan. Ben Sluis, trekker van het Kluspunt en waaronder Repair Café en de klussendienst van Gennep. Het Repair Café hebben we een jaar geleden gestart. En wat we eigenlijk doen is, we proberen zoveel mogelijk die wegwerpmaatschappij die we hebben te verminderen door zoveel mogelijk apparatuur die mensen brengen die denken dat het kapot is, toch proberen daar een tweede leven aan te geven. Nou, het is eigenlijk ontstaan vanuit de werkverbinders die op een gegeven moment iets hadden om klus te gaan doen. Dus daar zijn we mee gestart en om mensen te helpen die het zelf niet konden of financieel niet konden dragen. En van daaruit is in tweede instantie Repair Café ontstaan. En daar is Bert eigenlijk, Ben vanaf het begin bij betrokken. Ja, jij ook natuurlijk. Maar ja, maar... Het waren eigenlijk dezelfde enthousiaste mensen die gewoon bij mensen thuis willen helpen. Ja. Die ook dachten, hey, we zijn handige Harry's. Dan kunnen we ook wel een handige Harry zijn door ook weer dingen te maken. Ja. Dus, en er zijn behoorlijk wat handige Harry's. Het belangrijkste doel is dat we apparatuur weer een tweede leven geven natuurlijk. Hè. Dus, de duurzaamheid is natuurlijk een belangrijk onderdeel en onderwerp. En voor ons geldt ook dat het Repair Café moet ook gezellig zijn. Dus het is ook een mooi ontmoetingsmoment die we nu 2 keer per maand hebben. We zijn vorig jaar met 1 keer per maand begonnen. Het was zo'n succes dat we 1 januari hebben gezegd, nou, dan gaan we 2 keer per jaar open. Dus mooie ontmoetingen, dingen brengen, wij proberen te repareren, minder weggooien, dat is het grote doel. Hoe werkt het bezoek aan de Repair Café? Moet je spullen van tevoren aan? Nee, de mensen komen binnen door de gastdames, worden ze welkom geheten. Er wordt een rapportage gemaakt van het apparaat, wat het is, wat het probleem is. En dan gaan de gastdames iemand bij zoeken die klus gaat uitvoeren, samen met de aanbieder. Ja, dat is echt puur alleen maar vrijwilligers. Ja. Misschien wel een achtergrond hè, vanuit een professie van eerder, dat kan. Hè. Ja. Over het algemeen zijn we wel allemaal wat behoren tot de oudere garde. Al zitten er ook wel wat jonge gasten tussen die ook meehelpen. En daar willen we eigenlijk nog veel meer van hebben. Ja. Het zijn allemaal vrijwilligers. En ja, wat het mooiste zou zijn is dat wij leren er zelf ook van elkaar. Dus we proberen zoveel mogelijk, zie je ook een beetje hier, vaak 2 man op 1 ding te hebben. Om ook constant ook veel van elkaar te leren. En het leuke is ook dat het repaircafé.org, waar wij op aangesloten zijn, is een internationale organisatie. Die deelt ook een heleboel informatie over en filmpjes. Hoe je apparatuur uit elkaar kan halen, in elkaar kan zetten en kunt repareren. Dus ja, dat. Ja. Nou, met name wat aangeboden wordt is de koffiezetters, de machines die zelfs de koffie malen. En ja, die zijn dan na jarenlang gebruik aan revisie toe. We zijn wel een koffieland, hè? Koffiedrinkend land zijn we wel. Ja. Ja. Ja, het is eigenlijk een beetje apart wat wij zien. Want mensen zijn altijd enthousiast. Hè? Dus wij hebben ook zo'n, wat Frans al zei, zo'n rapportageformulier. Dat moeten ze invullen, maar we vragen aan het eind ook, wat vond u van ons? En heeft u misschien nog een leuk idee, tips en tricks voor ons? Hè? Wat moeten we doen? Wat kunnen we nog beter doen? Nou, we scoren gemiddeld op zo'n 4,8 ster van de 5. Dus dat is best veel. En we zien het ook bij de afrekening aan het eind. Dus het formulier weer teruggeven. We hebben ook een fooipot staan bij de gastdames. En daar wordt gul aan ons gegeven. En we krijgen heel vaak terug. Het is zo gezellig om hier te zijn. Dus, ja. En de mond-tot-mond reclame, die helpt dan. Een succesverhaal is misschien ook dat mensen die bij Repair Café aanvankelijk aangaven, ik kan hier niks betekenen. Maar gaandeweg zie je van elkaar dingen. En dan zie je op een gegeven moment dat zelfs de klussers leren. Ja, we zien ook, die groep wordt dus groter. Hè. We zijn met een man of 12 zo begonnen. Ja. Inmiddels zijn we met 23 enthousiaste vrijwilligers. Dus ja, weet je, mensen, dat is op zich al een succes. Want vrijwilligers krijgen in deze tijd is al moeilijk. Maar het doel spreekt heel erg aan, blijkbaar. Ja. En ik denk dat de sfeer ook, dat ook met name doet. En misschien ook wel een leuk succesverhaal is, maar dat zit meer ook in het kluspunt. Repair Café is onderdeel van het kluspunt. Maar kluspunt, daar doen we soms ook een klus bij mensen thuis. Ik denk dat een heel leuk verhaal was dat
was een mevrouw die werd 100 jaar afgelopen jaar. En toen moest de burgemeester natuurlijk ook komen. En die maakte zich toch wel danig zorgen omdat haar tuin redelijk overhoekend was. Ja, en dan zijn het ook deze klussers die dan met een man of 4, 5 daar naartoe zijn gegaan om dat even helemaal mooi te maken. Zodat die vrouw ook heel trots bij Hans Teunissen kon staan. Een nieuw plan is natuurlijk het energieloket. Ja. We hebben heel toevallig de vers van de pers vorige week met het energieloket van Gennep gesproken. En we hebben daar de intentie met elkaar uitgesproken om daarin samen te werken. Omdat zij geven meer advies. Maar dat laaghangende fruit bij mensen thuis, ledlampjes, radiatorfolie, tochtstrips. Dat gaan wij voor ze oppakken. Dus dan snijdt het ook echt wel aan twee kanten. Want dan hebben wij weer een leuke klus erbij. Waar we ook weer wat geld aan kunnen verdienen. Om weer dan kunnen we later ook een leuk barbecue'tje doen. Mensen worden thuis geholpen. En ook dat speelt weer en draagt weer bij aan een duurzamer Gennep. En dat is mooi. Want inderdaad, de klus aanvragen is ook steeds groeiende. Maar we werken ook voor het team inburgering van de gemeente Gennep. Dus dan halen we meubels bij mensen op en die worden op de inters opgeslagen. En als er dan iemand naar Gennep toe komt, dan wordt dat huis door ons ook ingericht. Dus dat is ook een van de taken die door het kluspunt gedaan worden. En ja, zodoende wordt het steeds drukker. Dus iedere hand erbij is welkom. We hoeven ons niet te vervelen, Frans. Ja. Zij kunnen terecht op het repaircafé.org. Daar staan alle repaircafés van Nederland. Als je daar locatie Gennep in tikt, krijg je alle informatie, mailadres, ons telefoonnummer. Maar je kunt altijd ook binnenstappen. De eerste en derde donderdag van de maand. Van 9:30 tot 12 vrije inloop. En we hebben nog een e-mailadres. En we hebben een e-mailadres. Ja. En dat is? klus.gennep@gmail.com. Exact.